En vandaag heb ik een art journal flip-through voor jullie. Ik heb al eerder een keer een flip-through gemaakt van de 2 journals die ik toen had. En inmiddels heb ik er alweer een hele hoop meer. Ik denk dat ik in deze video maar een flip-through ga doen van eentje. Want dit is namelijk een hele erg dikke journal. Ik heb namelijk deze journal. Hier kan ik ook nog een keer een flip-through van maken. Deze heb ik in 2017 volgens mij vooral heel veel ingewerkt. Maar ja, hij is niet super dik. Hij is wel heel erg schattig, vind ik zelf. Deze journal is waar de flip-through om gaat vandaag. Oh my god, jongens. Ja, hij is echt best wel flink. Hij kan ook niet meer dicht of zo. Dat is gewoon... Nee. Dit is de journal waar ik op dit moment in bezig ben, maar die is nog niet super chunky. Flip-through is eigenlijk gewoon een video waarin je alles laat zien wat je hebt gemaakt in je boekje. Dus waarin je er gewoon doorheen bladert en dan kun je jullie er allemaal naar kijken. Ja, ik heb al eerder zo'n soort video gemaakt en die werd best wel goed ontvangen. Dus daarom leek het me leuk om met een van mijn recentere journals nog een keertje ongeveer hetzelfde te doen. Laat zeker even in de comments weten of jij ook journalt. En vergeet ook niet om een duimpje omhoog te doen en even om te abonneren als je dat nog niet bent. En ja, laten we beginnen met de flip-through.
Oké, ik hoop dat jullie het tof vonden om te zien wat ik allemaal heb gemaakt in deze super mega dikke journal. En laat ook even zeker weten of je nog meer flip-throughs wil van mijn overige journals. Ik heb nog veel meer journals, maar ja, anders zou ik alleen nog maar flip-throughs uploaden en dat is ook weer een beetje saai. Dan zie ik jullie volgende keer weer. Doei doei!